Yes. Wat is dat? Pakketje. Voor mij. Oh, mooi. Verrassing. Wat zit daarin? Ik heb geen idee. Eens even kijken hoor. Oh, ik hou van cadeautjes. Open. Hier. Oh ja. Hier openen. Oké. Snel. Kan helemaal niet hier. Oh ja, toch wel. Je moet also ding in jouw in de box. Nou, laat dat maar. Ziek. Ja. Wat heeft jij, schat? Ik weet niet. Een miljoen. Lottery ticket. Een miljoen. Oh, Miljoen. ik ben bijna rijk. Bijna rijk. Oh, wat zit erin? Oh, wow. Wat Een is nieuwe het? cellphone. Een nieuwe mobiel. Ja? I love it. I love it. Oh, mooi, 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 mooi. Oh, oh. Open doen, schat? Sorry, broken. Oh, kapot. Nee. Ik hoor kruk, kruk, kruk. Oh, niet goed hoor. Stomme delivery guys. Nou, zeg maar, wat is dat? Soft, die softer dan soft case. Omhulsel. Voor een mobiel. Dat is niet eens een mobiel. En dit dan? Deze ook? Oh, deze is van glas. Een glaser en fit. Glaser en fit. Van glas. Ook een... Wauw. Wow. En dat is voor jou? Ik hoop het. En waar is mobiel dan? Oeh. Geen mobiel. Geen mobiel. Eerst die en daarna de mobiel. Alleen de lege buitenkant. Nee, grapje, dat is voor mij een Kan je nieuwe niet meer mobiel, schat. Voor jou? Ja, dat is voor mijn nieuwe Heb jij een nieuwe iPhone. mobiel? Ja, schat. Oh Weet jij ja? niet? Sinds wanneer? Paar Nee, dagen man. of zo. Ik heb een nieuwe mobiel gekregen. Oh, nou dan. Kijk eens, ik heb een verrassing voor jou. Dank u wel. Alsjeblieft. Dank u wel, schat. En de bonus ook. En say bye-bye to our followers. Dag, bye bye followers. Dag mensen, dank u wel.